Het Marathon Benefietconcert dat juist in Sillen-Skaaf houden waard voor de slachtoffers van de brand in de Ljouwter Binnenstad het goed €100 opbracht. De organisatie hier hoop op zo'n €10.000. Het tolvervoerend wordt in de concert wie vergees. Muziekers waren vregen om een donatie. Bij Tjergaast is juist de mediamolkauto van zuivelfabriek DOC uit Hogeveen op een kans niet onkrediet bedaren. De zware tankauto, maar nevens de politie aan 10.000 kilo molken, bedaren bij het uitslaan in de sleer. Kom om een eenzijdig ongeluk, de chauffeur rekken licht verwoenen onder Holle. Theater denkt ik na 2016 bij kansen op subsidies van het Rijk. Theater is een van de 9 theaterselskappen die het ons 2017 geld krijgen. Minister Bussemaak van Cultuur heeft in een brief van het Tweede Kamer dat ze net volle verrorie wil. Uit zijn dat het helling van prestaties wichtiger wordt. Theater denkt om deze eerst voldaan te kennen. Je hoort toch meer dan 200 burgemeesters uit het hele land, waaronder de Ljouwter burgemeester Kronen, maar aan het Nationaal Schoolontbijt. Sectionleerlingen van de Albertine Agneskwallen mochten Mai Kronen mooi zitten in de oranje sil van het Zethoes. Uit onderzoek toch blikken dat toch altijd 15% van de squalband moars net eet. Joen en vannacht opkledings, maar kans op een bui, vooral in het kustgebied. Het wordt 6 graden. Morgen een onleidige dag, 9 graden. Het is morgen eerst nog even droog, maar dan krijgen we weer ruimwetter. De naar west draaiende wind is dan matig.